Nu met een Kamar, waar ik eigenlijk mee koppel, die zou rijden. Mag dat? Will? Ja? Nee, nee. Mag ik rijden met de Kamar? Mag ik kappeldienst rijden met de Kamar? Achtervolging! Ja. Mag het of niet? Dan moet je even aan Will vragen, want ik ben OVD, dus dan moet je even met hem mee rijden. Ja, dat doen we, alleen hij reageert niet. Ja, maar Will reageert! Ja, dat is wel. Mag ik koppen en rijden met een Kamar? Want ik zou dat gaan doen. Waar is de achtervolging? Vliegveld, mogen jullie niet het zonder toestemming? Hebben wij toestemming van de Kamar ontvangen? Negatief, we gaan het eerst even Isvernoot, mogen we wel een beetje in de buurt gaan surveilleren of je nou je dichtbij zijn? Ja, doe dat maar. Hey collega, waar gaan wij naartoe? Ja. Je Ik heb een Passat. Kijk, ik heb het niet helemaal stil gedaan. Dus Oh, dit is stil als het nacht is. Oké, nacht moet je gewoon de hele tijd aanhouden, want het is echt heel mooi. Ja, stop dan! Stop dan! Niet doen! Niet beuken! Kan de politie actie ondernemen? Politie heeft je op het vliegveld over? Positief. Hey, ik kijk uit voor vliegtuigen. Maar als het goed is, is de vliegtuig stilgelegd. Jullie kunnen via poort 13 komen. Ja, en waar is dat? Dat is waar dat vuilnis container staat. Ja, daar blijven! Beuken! Jij rijdt wel mee. Ik ben nu op het vliegveld over. Ja, ik ook. Niet doen! We rijden naar de airport. Oké, ik heb jullie weer gezien. Ja, het is goed. Ja, niet doen, kruiken! Niet doen! Doe, jongens, kom op! Handen laten zien! Handen laten zien! Oh, dan op. Niet zo aanstellen! Oké. Op je knieën! Doei doei! Staan blijven! Gaan doen, jongens! Wapens berg over. Kan ik op de boot of wat? Ja, geboeid. Oké. Moet je aanstellen gewoon opstaan. Doei. Collega, ja, ga even. Zet hem af even spoedje, boulevard.
Hey boys, eerlijk, dit is op zich wel... Jezus! Ik ben even bezig! Ik heb het in mijn oren. Wie waar is het? God! Hé meneer, ga goed in je hoofd. Wacht. Ben je spiegel? Ja. Zo! Deze auto rijdt als een vrachtwagen, maar hè, je kan toch wel eventjes met kleine geitje 200 km per uur door een fucking dag heen. Maar hè, deze auto die stuurt toch een beetje als een vrachtwagen. Ja hoor! Nee! Niet liggen, vriend! Serieus? Politie, volgen, je bent toch kamar? Wat nou, balzak? Oh ja, nee, maar nou wordt het beter in openbare functie, ja. Balzak. De 1916 klaar op de HB-op. Genomen. We gaan verkeerd kant op, hè? Rippen, we zijn ook onderweg. Naar links. Jezus. Nou, dat wist ik nog niet hoor. Dat denk ik nog. Deze man. Wat zeg je? Zeg je duurt? Ja, joh. Daarna zegt u tegen mij niet. U kunt niet zo goed rijden. En wat doet u? U rijdt een prullenbak aan plus een overrijds. Kan ik dadelijk even de 01 spreken van de kamer over? Ja, als we willen. Of HB wil je bespreken dan? Ja, HB. Voor spoedje. Kan iemand ons even ophalen? We staan met mogen we even, kan iemand even TP'en naar ID 12? We staan met pech. Dan moet je leren rijden! Negatief, wat is? Nee. Als we binnen zijn? Ook niet. Ja, toch. Ah. Oh. Nou. Hoezo? Ja. Ik zeg dadelijk wel op welke verdieping ik wil je spreken, Noé. Ja, welke verdieping wil je spreken? Dat weet ik nog niet, moet ik zo even kijken. Yes. Goedendag meneer. Kut out. Ja, zit hier nog? Er zitten ook kloks op, ook leuk. Wordt een beetje duizelig, meneer. Kotsen kan je doen in de wc. Fouilleren dat je enig schuip voor bewaring bij me hebben. No drop! Hey. Kan ik je leren slammen? Houd je wat raakjes? Oh nee, meneer! Tegen de muur? Even wachten, hè? Naar binnen toe. Boeien! Hey. Even wachten, zeg ik! Ah.
Hallo meneer. Doe zijn boei om. Doe zijn boei om. Hier. Kan ik je spreken over Keeping 4 uit de luitenantkantoor? Jullie lukt het hier wel? Nou ja, hij moet er nog twee ook mee. Nee, we zijn niet heel veel in mee. Keeping 4, kom maar. En dan het kantoortje. Meneer, blijf staan. Jullie kunnen nog twee moeten straks af. Even kijken, de trappengang was dus niet. Meneer, je mag even hier show in die show. Het is bij de meldkamer. Ja, ik ben aan het lopen. Boys, ik vond dit echt een hele vette roleplay, ouwe. Ja, ik ook. Auw. Ik vond het ook heel fijn. Maar ik ga nog eventjes mijn PC nog even klaarmaken. Ik ben ready. Juist. Auw. Maar eerlijk jongens, ik zeg wel, ik vind het 3. Ja, met die hebben we verdieping 4. Dan gaat alles te mooi. Collega's. Jij bent echt lui. Mike, moet ik de melding maken even overnemen? Even kijken, welke kantoor is dat? Kantoor. Ruikt je naam. Hey boys, ik ga even met mijn vader even kijken hoe het daar gaat. Yo, bijna avond. Yo. Kom je nog terug? Ik maak al even meldingen voor jullie. Anders. Als jullie nog. Ja, maar even kijken wie de lift. Waar is dat bij de gym? Ruimte. Ik kijk weer. Ja, het is bij de meldkamer. Ja, ik ben even bij de lift. Ja, leuk. Meldkamer, medewerker. Hé, jongens, ik ga meldingen maken, ja? Dus kom altijd op verdieping 3, anders kom op verdieping 3. Dus meldkamer, medewerkers, luitenantkantoor. Ik kan niet verder volgen. Maakt niet uit. Jeroen? Ja. Ik ga, hoe heet dat? Even, ik ga meldingen maken, dus dan ben ik niet meer in dienst. Maar jij doet nog. Ja, maar ik ga. Oh, jij moet gaan. Haha. Oké, is goed. Wacht. Ik ben even wat in mijn hoofd doen. Oh, ik kom eraan. Ik ben bijna op verdieping 4. Ja, ik ben er. Wacht even. Ik regel. Kan iemand me even reviven? Ja, jongens! Ik ging opeens dood. Hey, ben. Jongens, ik ga er vandoor. Ik doe het wel. Wat is je ID? ID 16. Ja, je wilde me spreken. Nee. Je moeder stuurde naar mijn moeder. Je wilde me spreken, zei je dit? Hey. Kan ik je even spreken? Bram, waar ben jij? Ik ben heel even bezig met de 01. Ah, moet ik door wat vragen. Als die VP even weg kan gaan? Ja, ik hoor niks. Ik ben heel even AFK. Oké, hey. Kan je daar even gaan zitten? Ja, ik ben er. Ik ga even achter de computer. Achter de computer, zeker. Is een belangrijk dingetje. Yo. Ja. Nog zitten? Niet. Hm? Oh ja, hier is de beelden. Oké. Okay. Nou. Je weet die mooie outfit voor jou, hè? Wat zeg je? Wil. Ja. Je weet die mooie outfit voor jou, hè? Of niet? Voor wat? Mooie outfit, hè? Toch? Ja, zeker.
Weet je wat ik met die outfit wil doen? Nee. Ik wil die binnenkort ook gaan dragen. Oké, okay, dus je wilt een overplaatsing naar een andere... ja, dus je wilt naar Defensie? Zeg maar. Zeker. Oké. Okay. Ja. Nee, oké. Okay. Ja. In principe dat kan. Dus sowieso eerst heb je dan een... sowieso opleiding training bij de landmarkt. Sowieso... maar een paar maanden... Alleen het probleem is, ik ben hier hoofdinspecteur. Ja. Alleen daar begin ik weer helemaal opnieuw. Dat is het enige ding. Oké. Okay. Nou, zou ik even kunnen kijken... of ik kan wel kijken of dan wat jouw specialiteiten zijn. Dan kunnen we dan zeggen van... Ja, dat is goed. Ja, dat we dan even dan samen kijken van wat dat dan het beste is. Ja. Maar oké, als je dit jouw... ik hoor jouw keuze is dan... Ik mute je even op Discord. Ja. Anders hoort iedereen jou. Snap je? Hier kan ik dan bijvoorbeeld even een keertje meelopen. Ja. Hallo? Ja? Hallo, Wil? Ja, hallo? Oh, hey. Snappie? Ja, dus is eigenlijk zeg maar je definitie, zeg maar. Of je... Ja. Oké. Okay. En dit heb je al met je korpschef al besproken, of dat nog niet? Wat zijn? Dat heb je al met de korpschef al besproken of dat nog niet? Nog niet. Nog niet, oké. Okay. Ja, ik kan wel anders even ook met jouw korpschef praten dan, dat kan ook. Ja. Dat ook even ook kunnen gaan bespreken, want dan zeg ik even maar dan door. Natuurlijk. Ja. Ja, dat jij wilt overplaatsing naar Defensie wilt. Ja. Ja, oké. Okay. Nee, is goed. Dan hebben we dan binnenkort wel een gesprekje met de korpschef. Dan de wijn. Dan zitten we dan even samen met z'n drieën staan erover. Is goed. En dan gaan we dat dan over hebben. Ja. Ja? Top. Ja. Nee, is goed. Ben je al klaar met je dienst of? Ja. Oké. Okay. Ja. Dan tot de volgende keer dan maar weer. Ja. Zeg, veilige... Rit naar huis. Veilige kerst. Ja, ik zie je dan wel weer. Ja. Veilige kerst. Ja. Ja, hoor. Veilige kerst. Hey, hoi. Zo. Dan heb je deze dienst ook al erop. Nou, het was wel een spannende dienst. Dus dat laat ik het zo zeggen. Dan zeg je, iedereen is al klaar met zijn dienst. Ik hoop. Wat in mijn computer af te typen dadelijk. En dan zit mijn dienst ook erop. Dus ik hoop dat jullie ook van deze video zeg maar hebben genoten. En deze, of jullie de server ook leuk vinden. De server zal wel link onder staan van de server. Ja, van de Discord. Kun je solliciteren. Verschillende diensten. We hebben plaatsvrij voor politie, kamar, ambulance, AWB, noem maar op. Dus als je interesse hebt, dan kun je solliciteren. Dienstauto pakken. Ik doe. Dan gaan we terug naar het bureau daarachter. Zo.
Zo goed bureau. Keren we hier onze auto. Ja, dan wil ik jullie bedanken voor het kijken natuurlijk naar deze video. Ja, zoals ik al zei, van wil je bij de Kamal komen of bij de politie of bij de ambulance of de ANW, dan kun je hier bij de onderstaande link solliciteren. Tot bij de volgende video dan.